De alroende periode kon Friese inwoners jonge monumenten aandragen en hierop stemmen. Monumenten die bouwd binnen 1964. Nou, er zijn 3 objecten die hadden stemmen won, die hadden de meeste stemmen gekregen van die inwoners van Friesland. En wij gaan een juurtje en water tot binnen. Dus ik zou zeggen, kom maar, we gaan onderwijs. Wist je ook zo benijd waar we heen gaan? We beginnen met de nummer 3. Unia staat in Beers, een prachtig mooie replica van de staat die hier eerst 10 had. Het is ontworpen door kunstenaar Bert Mulder in 1990. In deze dagen wordt het ook de straallocatie. We staan hier bij de nummer 2, de Slauerhof-Brege in Ljout. Ontworpen door H.C. Kooijman van A90 Architecten. De brege is gebouwd in 2000 en het bijzondere van deze brege is, het scharnierpunt zit net onder de brege, net onder het wegdek, maar op de andere kant, op pilon. We rijden de stad weer uit. We komen kijken bij de nummer 2. We zijn onderwijs naar de nummer 1, dus het is ergens buiten de stad. We gaan het platteland in. Ja, we staan bij de nummer 1. Het monument wat de meeste stemmen gekregen had van de inwoners van Friesland. De Diktempel van Marm. Deze diktempel is ontworpen door Its Willemsma. Nadat er 66 kilometer dik op deltahicht gebracht is in 1993. Een prachtig resultaat. Dit weer de top 3, maar ben je benijd naar de top 10? Nou, dat komt mooi, want in Kwarten kan je al een fietstocht maken langs deze 10 potentiële jonge monumenten. We hier al een heel soort mooie oude monumenten hier in Friesland, maar nu zijn er ook mooie jonge potentiële monumenten bijkomen. Dat is vooral dankzij de inwoners van Friesland. Want Fries erfgoed is heel wichtig, heel belangrijk en Fries erfgoed is mensenwerk.